Ik ga je nu iets vertellen over de carvebocht. Een carvebocht is een gesneden bocht waarmee je lekker hard over de piste kunt knallen. De carvebocht kun je heel goed leren op een vlak gedeelte. Daarvoor heb je wel eerst twee echte Facebook-vrienden nodig. Oké, belangrijk is, we gaan in de basispositie staan. En die moet echt netjes in het midden zijn bij het carve, want anders begin je te driften. Je maakt vuisten, zodat je je bovenlichaam goed kunt aanspannen. En nu start ik met opkanten vanuit mijn enkelgewricht. Dan mijn kniegewricht buigen en mijn bovenlichaam hou ik rechtop. Nu ga ik naar mijn backside turn. Ik kant weer op vanuit mijn enkelgewricht en mijn bovenlichaam blijft rechtop. En dit kan ik gewoon zo vaak oefenen als ik wil. Belangrijk in die frontside positie is dat je bovenbeenspieren langzaam beginnen te branden. Als die niet branden, dan betekent het gewoon dat mijn onderlichaam gestrekt is. Dat gaat dus veel kracht kosten. Als je klaar bent met oefenen, bedank je natuurlijk even je vrienden. Maar hoe maak je nu die carving turn? Belangrijk is dat je langs de taillering van je board rijdt. Dus je maakt niet zelf een bocht, maar je laat het snowboard de bocht maken. En dat doe je door middel van het kanten wat je net hebt geoefend met je vrienden. Carve is niet makkelijk, je moet het veel oefenen. Ga naar mooie, brede, vlakke pisten en Übung macht de Meister. Succes!